Steve Stevaert heeft Limburg en Hasselt een gezicht gegeven. Dat is een politieke erfenis, dat zeggen enkele Limburgse toppolitici. Over de partijgrenzen heen is iedereen geschokt door het plotse overlijden van Stevaert. Steve Stevaert, een opmerkelijk politicus met altijd wel een rake one-liner op zak. Het publiek was voor hem gewonnen en met zijn succes groeide deze regio, zegt gouverneur Herman Reinders. Zelf volgde die Stevaert tweemaal op, eerst als burgemeester, daarna als gouverneur. Steve heeft en de Hasselaren en de Limburgers op een andere manier leren denken. Hij heeft ons meer zelfvertrouwen gegeven. Hij heeft gezegd, in Hasselt, maar ook in Limburg achteraf als gouverneur, eerst als burgemeester en dan als gouverneur, kunnen we veel meer dan dat we tot de dag van vandaag gedaan hebben. We moeten stoppen van onze eigen kracht en dat moeten we verder zetten. Dat is zijn erfenis en die moeten we verder zetten. Hij heeft ons ook geleerd, denk ik, om ook in Brussel op tafel te kloppen en niet te bescheiden te zijn en te durven uitkomen voor Limburg. En dat, denk ik, was ook wel een trendbreuk. Hè. Ja, u bent net als iedereen in de partij zwaar aangeslagen. Hè? Ja, absoluut. En dat komt omdat hij zelf altijd zoveel warmte gaf. En zelf iedereen altijd steunde. En achter de schermen voor heel veel mensen toch een menselijke rol speelde en een vriend was. Ja. En dus wij verliezen allemaal, maar ook veel mensen buiten de partij en in Hasselt, een heel goede vriend. En ook buiten zijn partij kon Stevaert rekenen op heel wat sympathie. Ik heb daar altijd herinnering aan gehad als een man waar je advies kon aanvragen, ook als partijvoorzitter van een andere partij en die op een hele oprechte manier toch probeerde samen hoeder te zijn van een regeerakkoord en van een ploeggeest die daar dan ook in die regering moest zijn. Hij is een man die voor mij in de politiek zat. Hij is eruit gestapt op het ogenblik dat ik in de politiek ben gekomen. Maar ik herinner me bijvoorbeeld in de lange regeringsonderhandelingen 2010, 2011... waar dat wij als christendemocraten dikwijls lijnrecht stonden tegenover de PS en Elio Di Rupo. Een man die ik op dat ogenblik ook niet kende, Elio Di Rupo, dat er af en toe ook wel contacten zijn geweest met Steve. Om zo'n soort tussenpersoon te spelen, om bepaalde boodschappen, gevoeligheden mee te geven of te zeggen, ja, hier zijn non-passerants waar men rekening mee moet houden. In de Vlaamse regering van Patrick de Waal was Stevaert vice-minister-president. En Patrick de Waal heeft nog goede herinneringen aan de samenwerking. Sommigen hebben Steve in het begin onderschat, maar dat was een grove misrekening. Ik denk dat er weinigen zijn die op die manier Limburg op de kaart hebben geplaatst, ook in Brussel. En dat is denk ik zijn grote verdienste. En met alle dossiers die hij heeft beheerd, van ruimtelijke ordening over mobiliteit, zijn erfenis is indrukwekkend. Maar ik ga hem vooral als mens en als kameraad, mag ik zeggen, ga ik hem toch wel missen, ja. Ja, Steve Stevaert, een volkse jongen, maar laten we toch ook niet vergeten, een machtspoliticus, een meesterschaker ook, hè? Ja, je was ze alle twee. Hè. Je had een aangename, creatieve kant. En daar hadden de meeste mensen mee te maken. Vandaar ook dat zoveel mensen er een goede herinnering aan overhouden. Maar ik denk wel dat iemand het alleen kan maken in de politiek als hij keihard is en sluw. En die eigenschappen had hij ook. Maar ja, die waren enkel waarschijnlijk voor die inner circle die de beslissingen moest nemen. Maar bij de meeste mensen blijft toch het beeld van een aangename, creatieve man. Hè, die ook heel veel ideeën had en die ook aan iedereen vertelde. Nog een karaktertrek die gisteren door Yves de Smet van De Morgen omschreven werd. Hij was een heerlijke roddelaar, zei hij. Ja, maar wij zijn allemaal roddelaars, dus hij was op dat vlak één van ons. Ja. Hij belde enorm veel rond met de gsm bijvoorbeeld. Ja, dus hij belde heel veel met journalisten. Hij liet zich ook bellen. Ik heb me laten vertellen, als hij in de ministerraad zat en bepaalde belangrijke journalisten belden hem en zelfs als hij het woord voerde, dan ging hij buiten in de gang staan bellen. Dus zo belangrijk waren toch bepaalde contacten met de media voor hem. Want hij was eigenlijk de eerste die helemaal wist hoe hij met de media moest omgaan. En daarin was hij eigenlijk wel een voorloper op al die anderen. En hij had bijvoorbeeld ook een netwerk van vaste figuren dat hij raadpleegde, dat hij regelmatig contacteerde om zijn ideeën af te toetsen of ideeën op te doen. Ja, maar ik denk dat hij daar niet uitzonderlijk in was. Ik denk dat meer mensen dat wel hebben. Maar goed, hij had dat en hij verzorgde dat. En dat was misschien wel een groter netwerk dan bij veel andere mensen. Zat u zelf in dat netwerk? Nooit. Nee, eerlijk. Nooit, nee.